U heeft het waarschijnlijk al gehoord. De wettelijke garantietermijn is van 6 naar 12 maanden gegaan. Wat betekent dit voor u als autoverkoper? Stel dat een consument na 8 maanden met een defect bij u aankomt. Dan is het aan u om aan te tonen dat de auto de eigenschappen bezit die de koper bij de aankoop mocht verwachten. Kunt u dit niet? Dan bent u verantwoordelijk voor een oplossing. Voordat de wet aangepast werd, zou u dit na 6 maanden niet meer hoeven aantonen. Wist u dat de kans op een defect in de tweede 6 maanden iets kleiner is, maar de kosten significant hoger liggen? Autotrust heeft oplossingen die verder gaan dan het overnemen van het risico. Wilt u meer informatie over hoe Autotrust u kan helpen en wat de bijkomende voordelen zijn? Download dan nu onze whitepaper.